pak voor jezelf gewoon een mooi wit stukje papier. Oké, zit je lekker? Voel je comfortabel? Het is hier lekker warm. Haal een paar keer diep adem. Voel je dankbaar en gelukkig dat je zo'n mooi papiertje hebt, dat je lekker materiaal hebt waar je mee bezig kunt. Oké, nu heb je 4 punten en die mag je nu gaan verbinden met je potlood. En je mag eigenlijk ook gelijk al wel een pen pakken. En nu kun je dat verdelen of in rechte lijnen of in ronde lijnen. En die verdeling, ik laat even zien, die verdeling noem je een string. En die vlakjes, die ga je nu dus tengelen, heet dat dan. Dat zijn tengel betekent wirwar of knoop. Het heet zen-tengel. En zen staat voor, dat weet je ondertussen, het boeddhisme komt het vandaan. En tengel is de kriebeltjes die je maakt, die knoopjes, de patroontjes. En daardoor kom je dus eigenlijk helemaal, door dit te tekenen, kom je helemaal tot rust en kom je in een mindfulness sfeer, dat je alles vergeet om je heen. Ik heb het gelezen, een heel kort zinnetje in een quilt-tijdschrift. Nou, dat is iets wat je helemaal niet verwacht. En ik werd natuurlijk stiknieuwsgierig, want het ging over patroontjes en dingetjes die de quilters ook gebruiken als ze een lapstof verdelen in kleine lapjes. Ik ontdekte dus ook dat het eigenlijk wereldwijd is. De mensen in India, die vrouwen hebben prachtige handen die met die figuurtjes geschilderd zijn. En de Indianen die hebben totempalen die ze helemaal mooi versieren. En omdat ik dan verder ook beeldend kunstenaar ben met de andere disciplines, ben ik uiteindelijk al die andere technieken ook erbij gaan gebruiken. Ik vind het heerlijk als je dan, ik doe het ook veel te weinig voor mijn gevoel, maar ja, je bent gewoon helemaal daar alleen op gefocust. Het is zo mooi en ja, het is onthaasten, hè? Onthaasten. Ja, nou ja, heel stil en heel rustig word je gewoon van binnen.